Ook ruïnes horen tot het Limburgs erfgoed. En wie denkt van, ach, ruïnes, daar hoeft niks aan te gebeuren, die heeft het mis. Want ook daar moet onderhoud worden gepleegd, anders hou je nog maar heel weinig erfgoed over. Een voorbeeld waar dat gebeurt is hier in Afwerde bij kasteel Blijenbeek. René, hoe lang is dit al een ruïne? Kasteel Blijenbeek is in de nadagen van de Tweede Wereldoorlog kapotgeschoten. En sindsdien ruïne, dus vanaf februari 1945. Het ligt er zo bij, maar als er niks was gebeurd, geen onderhoud, dan had het er heel anders uitgezien nu, hè? Ja, we kunnen ervan uitgaan als een ruïne blijft en geen onderhoud wordt uitgevoerd, dat je 1 meter per generatie verliest. Ja, nu hebben we nog genoeg meters. Zullen we ook even naar het kasteel gaan? Ja, prima. In 1947 is deze foto gemaakt. Als je deze foto met de actuele toestand zou bekijken of langs elkaar zou leggen, ja, dan concludeer je dat boven de 3 vensterbanken bij de voorgevel, dat daar nog eigenlijk 1,5 meter metselwerk met de kozijnen, met de raamvleugels op heeft gestaan. En dat is eigenlijk verdwenen. Is er nooit overwogen om het kasteel helemaal te herbouwen? Nee, in 1947 al zijn ambtenaren van de monumentenzorg hier komen kijken naar de schade van het kasteel. En die hebben eigenlijk in een eenregelig memootje geconcludeerd: het kasteel Blijenbeek is niet opnieuw op te bouwen. Ja. En daarna is eigenlijk de ruïne tot pakweg 1975 gewoon blijven liggen. Ja, maar het moet wel worden geconsolideerd, hè? Het voorkomen van verdere afbraak. En jullie doen dat en met name kijken jullie naar het vocht, hè, naar het water. Ja, water is in Nederland een van de grootste problemen. Want je moet je voorstellen dat we nu muren buiten hebben die vroeger afgedekt waren met een dak. Dus eigenlijk altijd droog waren. Nou, die vroegere binnenmuren die nu buiten staan, die absorberen heel veel water. En als dan gaat vriezen, springen die kapot. Ja. En dan gaat uiteindelijk springt je hele constructie uit elkaar. Ja, ik zie wel, dus één mooi dak staat er helemaal bovenop, hè? Ja, misschien historisch niet verantwoord, maar wel heel praktisch. Daarmee voorkom je dat regenwater in die muurmassa van die toren trekt en dat die toren 's winters kapot vriest. Het is niet dat je een klaar recept krijgt aangereikt hoe je een ruïne moet beheren. Dus het experiment is eigenlijk van hoe voorkom je dat regenwater in de muren trekt. We hebben hier een experiment liggen dat met een sedumafdichting, dek. Ik probeer het te voorkomen dat water in die muren trekt. En onder die sedum zitten bijvoorbeeld leien. En we zijn eigenlijk nu het kijken van wat functioneert hier het beste. Ja, daar groeit het prima, hè? Daar is het heel goed gelukt. Daar staat de sedum in de volle zon, maar ook in de volle regen. Ja, kijk je naar iets verder naar rechts. Daar hebben we eigenlijk hetzelfde experiment uitgevoerd. En je ziet dat daar eigenlijk te weinig regenwater aan komt, dat daar de sedum dus niet groeit. Ja, daar weten we dat dus ook. Ik zie links en rechts wel wat nieuwe stukken erin, hè? Ja, wat je probeert is toch de constructie te bouwen. En in dit geval hier bij deze muur is dat gedaan door nieuwe blokken die verdwenen waren in de loop der tijd om die weer aan te vullen. Ja. Die blokken is hetzelfde materiaal wat het oude materiaal is, wij spreken, en is op dezelfde manier verwerkt. De oudste delen van het kasteel daar is met mergel gebouwd. Dat is een oud schietgat. En we vinden het heel belangrijk dat je bepaalde bouwkundige elementen toch ook in de loop der jaren zichtbaar houdt. Dat die mergel was zo ver vervallen dat het uit elkaar dreigde te vallen. Dus dan valt het op de grond en ja, over 10 jaar is iedereen vergeet dat het een schietgat was. Ja. Dus we hebben eigenlijk specifiek dit bouwspoor eigenlijk willen behouden.